Een groepje deelnemers wordt eerst opwarmen voor het 1 kilometer lange parcours door de binnenstad van Ljouwert. Deze City Survival is organiseren voor en terug studenten. Die weer rekenen op 400 deelnemers, maar dat door er maar zo'n 60 mei. Ik heb minder meer taskogers als deelnemers, de sporters doen wel haar best. Op verschillende punten in de stad zijn er hindernissen die ze vlot nemen. Maar waarom zo'n beetje deelnemers? We hebben wat tegenslagen gehad in de laatste periode en daardoor zijn we met de promotie vooral ook iets te laat begonnen. Het weer heeft misschien ook tegengehouden. Weer? Het is toch een survival? Ja, maar ja, hoef je studenten die willen natuurlijk niet door de regen rennen. Onderwielens druppelen de eerste bezoekers het Nije Fries Museum binnen. Daar is de foto-expositie De Markt te Sjen van 3 Frieske fotografen, hoe de Vreedsmerk. De echte test van het Nije Silo moet nog komen. Joen met een dance-evenement, morgen met Lied Internationaal en vooral sneun met de Kiteman Orchestra. Nou, het is een testcase natuurlijk. Hè. Het plein is eigenlijk gisteren pas opgeleverd. Dus we zijn wat kleine dingetjes tegengekomen wat misschien nog even anders moet. Maar we mochten het mooi op tijd gaan opbouwen maandagochtend al. En ja, we hebben eigenlijk alle kleine tegenvalletjes al onder de knie. Ja, waar verwacht je echt de meeste mensen? Zaterdagavond met Kiteman. Zie je dat je vol? Ik denk als we het mooi droog weer hebben dat het echt vol staat.